hoe cool je van binnen bent. We gaan je in een mooie glas stoppen. Kijk eens, het past er net precies in. Ah, nee, het past er toch niet in. Maar ik heb daarvoor een goed idee. Ik smelt het snel met een föhn en dan wordt het een erg lekker drankje. Ja, kijk eens hoe lekker hij aan het smelten is. Dit wordt echt verrukkelijk. Kijk eens hoe hij stroomt. Ik wil het snel proberen.